Okay, so viewers, we're here at the Holland's Hearts Foundation inaugural road race. I'm joined by Daniel. Daniel, je hebt die 30 kilo's gedaan. Redelijk baffig vroeg klaar gemaakt. Vertel me, Bikkie, hoe was die route en hoe je dit geniet? Dat was lekker, een beetje van een taffe route, maar ons het hem gedaan en alles gegeven. So, ja. Hoe voel je hoe die tijd die definitief ver voor allemaal uitgekomen? So, voorbereid en al dat. En hoe voel je hoe die tijd? Ik voel goed hoe ik gereden heb. Niet beplan om zo ver voor allemaal te wezen, maar ik heb maar net gereden en gekeken wat gebeurt. Oké. Heb je die route een beetje taf gevonden? Was dat enige part wat je gevoeld hebt? Joh, zo moet ik pushen? Ja, dat was 2 bulten daar op het Vinkenstand, wat beetje die benen gebijt het, maar ja. Okay, nonetheless, je hebt die win voor de inaugural race voor die 30 kees en geluk voor jou. Bijna.